glutes 6 banaan. Look of 6 man respon. Glutes 6 banaan. Ay, look of 6 man respon. Waarom, is niet zo. Team Dala, nog piso. Waarom, is niet zo. TD nog, just niet zo. Team Dala's banaan. Look of 6 man respon. Glutes 6 banaan. Look of 6 man respon. Team Dala tussenan. Jou kan 6 man respon. Ay po, nog man respon. Jou kan 6 banaan. Glutes maak geras, laat ons die examen pas. Yo, glutes maak geras, laat ons die examen pas. Maak ook geras, laat ons gauw weer kan niet pas. Kita bikomanan, yung manasan liban. Sagsominan naman, tinta lama ke plan. Luko pasalbang, taikan sifat bayan. En glutes er si beste, die beste. En rawan na beste. En ik zeg glutes bij getwa. Luko gaat kalwa, en ik zeg glutes bij getwa. Luko gaat kalwa, en ik zeg chai. Glutes wordt gepulvan, ik was koan away kau. En luko gaat naar flow, en ik zeg chai. Glutes wordt gepulvan, en ik zeg chai. Glutes kriegen weer, nog een laatste keer. En ik zeg glutes kriegen weer. Glutes man. Ja. Das glutes derby. Kan jullie niet worry. Glutes zal liever worry. Ai. Tintala esogi. Suspio gewoon net hij beat. Tadre glutes aan het 3. Die skade beginnen skrie. Look of Haani. Zij moet jou net geniet. Zij gaan met glutes meet. Ai. Tintala man. Wat dit zij gedang. Glutes is de man. Look of kijk ons met een gram. Ons is man gespan. Glutes doen net jou dang. Ai. Glutes man.